Drachtster ondernemers vieren het actie voor een maandelijkse keepsnijn. Ze bieden hier een cadeau aan het college van de gemeente Smellingelaan. Er is de laatste jaren een protte investeren in het centrum van Drachten. De ondernemers vinden daarom dat ze net meer onder de keepsnijn uitkennen. De VVD stemt als enigste tjen in de gemeente van het Heerenveen over een asielziekencentrum voor 600 vluchtelingen. De rest van de rie is voor, dus het gaat terug. De VVD vindt dat de rie oervallen is met de plan en dat de komst van vluchtelingen zo volle mogelijk ontmoedigen worden moet. Het Sci-Fi Festival ziet het oorplak als Ljouwert. De organisatie stelt dat de muziek nachts teruggaan moet om bezoekers uit de hele wereld te krijgen. De gemeente Rie van Ljouwert houdt vast aan de norm dat er na 1 uur nachts geen leven meer maken worden mij. De kamer oude december op het 5-daagse festival 17.000 mensen aan. Maar een eindstand van 2-2 is er geen winnaar in de wedstrijd tussen Cambuur 2 en Heerenveen 2. Dorian Berisha maakt het na 3 minuten het eerste doelpunt van Cambuur. Heerenveen scoort 2 keer via Tarek Kada en Henk Veerman. In de tweede helft maakt het invaller Nigel Velder de liekmakker van Cambuur. Vannacht is het 8 graden. Er zit een matige ontkrachtige wind uit west tot zuidwest. Morgen zijn nou een zinnen en oedijs droeg. De temperatuur is morgen 11 graden.